De Jouwer moest dus in de achtervolging en met 2 doelpunten verschil winnen om er nog een verlenging uit te slepen in Hogeveen. De eerste helft smiert eigenlijk een amper kansen op. Dit is nog wel een aardig onval van Hogeveen, maar het schot van Daniel Manning dat zwaait echt al en daar hoeft de keeper van De Jouwer, André Selderthuis, net voor in actie te komen. Dit is wel een aardig schot, daar moet André Selderthuis wel even de handje in onderzetten. Het is afkomstig van Saroni Vreeling van Hogeveen. En dat wie een van de spaarzame hechtpunten uit de eerste helft. Maar dan, de tweede helft is 6 minuten oud. De corner komt voor Jochs. Tjesse Kerkstra kopt in. De keeper kent er net bij, de man op de lijn ook net. En dan is het Wouter Roosje die nog het laatste tikje houdt. Maar de bal wie al over de lijn west. Het doelpunt komt dus op naam van Tjesse Kerkstra. En dan is het scenario redelijk perfect onder het worden. Want dan komt Jouwer dus betiet in de tweede helft op een 1-0 vastsprong. Nog even wat problemen bij Roosje, maar hij kon gewoon terugspelen. De Jouwer gaat op jacht naar de tweede treffer. Die zou bevrijdend wezen kunnen, want dan zouden ze op Liekese hechten steen van Hogeveen. Dit is Nicky Sauer, die moet eigenlijk scoren, maar hij docht het net. Het is Raymond Benjamins, de keeper van Hogeveen, die het goed en lang wacht. En dan Hogeveen, want dat zie ik het verzels ik naar een doelpunt. Die witte 1 keer scoren en je brengt de Jouwer weer in de problemen. Dit gaat nog even mis, maar dan is hier het schot een prooi van André Selderthuis. Het schot kwam op een ei van Saroni Vreeling. Op een ei Hogeveen in de onval. De bal weer naar het centrum transporteert. En dan kan hier Manning er krek net bij. En zo zwijnt De Jouwer dit hier klikken goed 1-1 wezen kennen. Maar nog altijd De Jouwer op een 1-0 vastsprong. Hogeveen dan weer. Hier de oertreding. En dat smiert Hogeveen een vrije trap op. Let op, want die wordt naam terug Daniel Manning. En vierde morgen verdwijnt hij achter André Selderthuis. Ronde Toonzi al 2 vrije trappen onderen. Nou weer een vrije trap die er in 1 keer zij het vierde morgen in zit. Maar het is wel 1-1 en De Jouwer kan weer heel de lot nee beginnen. Ingooi van Björn Schilder. Smiet een 4 in de 16 meter. Daar is de overtreding. Skiersjochter Edeveld is duidelijk wie naar de stip. En dat betekent dat De Jouwer in de 30e minuut van de tweede helft een prachtige kans krijgt om weer op vastsprong te komen. De tril in de regen is duidelijk. De skiersjochter steert goed en hij twijfelt het net een seconde. En dat betekent dat Tjesse Kerkstra van een halve meter onlezen maai. En hij docht het prima. Hij liet de keeper van Hogeveen, Raymond Benjamins, gewoon staan. Ja, Bakkeleien verzels om de bal, want De Jouwer krijgt haast. Want er mat nog 1 bij. Want bij die 2 in staan, binnen de Jouwers alsnog uitskekelen. Op het laatst van de wedstrijd, dan wordt alles verzels op de onval zetten om die bevrijdende 3-1 te creëren. En dan komt er verzeld ruimte voor Hogeveen. Hier is de lange bal op de voortsprintende Daniel Manning. Komt alleen nog voor keeper André Selderthuis. Geert dat duel wat pittiger in als de keeper van De Jouwer en wit te scoren. 2-2 en dan is het verzels oer en uit voor De Jouwer. 2-2 in de slotfase van de wedstrijd, want al de 93e minuut. Selderthuis nog even wat pienen. Hij hier het duel wat pittiger ingaan kunnen. Maar Hogeveen die maakt het met dit doelpunt van Daniel Manning voorlopig even een eind aan de haatklasse illusies van De Jouwer. En dat wordt in Hogeveen viert. En De Jouwer dat met rouwen en hoopje op de herkansing. Heel dichtbij wezen en toch krijg net. Is dat het gevoel wat doorheerst? Ja, absoluut. Als jij op een gegeven moment daar 3-1 verliest. Je komt thuis op 1-0. Ja, 1-1, 2-1 voor. Met nog 20 minuten, 15 minuten op de klok. Dan denk je dat het gaat gebeuren. Ja, in ieder geval, maar ja, goed, het gebeurt niet. Wij waren op en top gemotiveerd en dat zag je ook wel denk ik in het veld. Ruststand was 0-0 en tweede helft ja, gingen we toch continu vooruit en dan maken we de 1-0. En we hadden het gevoel dat gaan we gewoon redden. En ondanks de 1-1 vervolgens de 2-1 ja, bleven we gewoon druk naar voren houden en geef je eigenlijk heel weinig weg. En ja, dan moet hij eigenlijk gewoon even wel goed vallen voor die 3-1. En ja, dus ik kan ook niemand wat kwalijk nemen, want we hebben gewoon met z'n allen gewoon kaart geknokt en alles gegeven. Er zat natuurlijk enorm veel druk op, ook bij de jongens van het moeten. Ja, ik kan de jongens geen verwijt maken dat ze er niks aan gedaan hebben. We zijn gecontroleerd blijven spelen. We zijn niet als een gek naar voren gaan vliegen. Dat hebben we op het laatst pas gedaan. Dat resulteerde dan in een goal voor de statistieken, de 2-2. Maar voor de rest, ja goed, je moet een beetje mazzel hebben dat hij een keer goed valt dan.